Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat vakbond CBV actie voert. Actie voor de rechten van de leden van deze vakbond voor verplegend personeel. En vanochtend vond er een bijeenkomst plaats in het atrium van het ziekenhuis. Veel verplegers, veel werknemers van het ziekenhuis waren daarbij aanwezig. En ook minister Tyrone Boekhout van het ministerie van Gezondheid, Natuur en Milieu. En mevrouw Anneliese Suarez-Matilda van vakbond CBV liet de medewerkers weten dat ze strijden voor de rechten van het verplegend personeel. Het gaat allemaal om gemaakte afspraken voor de CAO en de CBV is teleurgesteld in de directie van het ziekenhuis omdat ze niet direct de gemaakte afspraken lijken na te kunnen komen. En daarom moet er verder gesproken worden en de CBV die liet weten dat ze vechten voor de rechten van de werknemers. En het gaat onder meer om rust op de werkvloer die gecreëerd moet worden. Het gaat onder meer om het notuleren of het meten van vrije dagen, over de inzet van werknemers buiten de geplande normale werkuren. Dat is natuurlijk heel gebruikelijk in het ziekenhuis. Maar daar moeten goede afspraken over worden gemaakt. En als blijkt dat de nieuwe directie daar op een andere manier naar kijkt, dan zegt de vakbond, wij staan voor de rechten van de werknemers en daarover zullen we verder blijven vechten. Dus dat wordt vervolgd. Verschillende scholen passen aangepast lesrooster aan en dat heeft vooral te maken met de hitteroosters. Zeker 2 middelbare scholen hebben op hun Facebookpagina aangekondigd dat zij vanaf vandaag tot en met 9 oktober hun lesrooster aanpassen. Het heeft te maken met de hoge temperaturen die voor het eind van augustus en de maand september worden verwacht. In plaats van lessen van 45 minuten krijgen leerlingen op de middelbare scholen lessen van 35 minuten. Ook zijn hierdoor de scholen eerder uit. Het is bekend dat de regering het hitteprotocol voor scholen heeft ingevoerd. Maar er zijn nu 2 scholen die in ieder geval hebben aangegeven dat ze daadwerkelijk daar gebruik van gaan maken. Om op die manier te zorgen dat het niet te warm wordt in de leslokalen. Gebruik van Starlink-apparatuur niet toegestaan. Dat was vanochtend een boodschap van het RAC, de Regulatory Authority of Curaçao. De Regular Authority of Curaçao. En die laat weten dat Starlink-apparatuur op Curaçao inmiddels wordt verkocht en gebruikt. Maar dat is niet toegestaan. Op dit moment heeft Starlink geen concessie voor het aanbieden van telecommunicatiediensten op het eiland. En zolang dat niet is geregeld, mogen bedrijven en personen deze apparatuur en diensten niet verkopen of gebruiken. Starlink is een internationaal wereldwijd systeem waardoor mensen gebruik kunnen maken van internet over de hele wereld. Maar elke provider heeft een concessie nodig. En Starlink heeft die niet en daarom laat RAC weten dat je daar ook dus geen apparatuur van mag gebruiken en niet mag verkopen. CFT is bezorgd, veel financiële onzekerheden in de begroting van Curaçao. De ontwerpbegroting van Curaçao voor 2027 laat een overschot zien van 66 miljoen gulden, maar kent aanzienlijke financiële onzekerheden. Dat heeft het CFT laten weten in een brief aan minister van Financiën Charles Cooper. Die brief is vorige maand al gestuurd, maar nu schrijft de extra erover. Nu is er meer duidelijkheid over. Het gaat namelijk onder meer over een nieuwe toeristenbelasting. Die zou 82 miljoen moeten opbrengen. Maar de wetgeving hiervan is nog niet definitief vastgesteld. Daarnaast is er nog geen definitieve oplossing gevonden voor de financiële problemen rond het CMC. Veel inbraken bij huurauto's op Grote Knip. Afgelopen weekend had de politie, de toeristenpolitie, Politour, weer de handen vol aangevallen van diefstal op het strand van Canipa Grande. Er werden 4 verschillende gevallen behandeld. In een van de gevallen stallen daders een voertuig en reden ze mee weg. In andere gevallen betroffen de inbraken in voertuigen waarbij persoonlijke bezittingen van toeristen en ook onderdelen van voertuigen werden gestolen. De situatie is verontrustend, zo meet de extra vandaag, omdat het keer op keer weer gebeurt en natuurlijk slecht is voor de toeristische naam van Curaçao en heel erg vervelend voor de toeristen. Sint Maarten ontvangt record aantal toeristen. Met trots heeft Sint Maarten laten weten dat ze in de eerste 6 maanden van het jaar
1,56 miljoen aankomsten hebben geteld door een sterke groei van de lucht- en cruise-toerisme. Dat is een groot aantal en het is 16,5% meer dan dezelfde periode van vorig jaar. Uit voorlopige cijfers blijkt dat tussen januari en juli meer dan 566.000 passagiers per vliegtuig aankwamen en bijna 1 miljoen aan land kwamen via de Poort Sint Maarten via een cruiseboot. Jan Helmond stond als waarnemend Rijksvertegenwoordiger. Dat is vanochtend bekendgemaakt. Jan Helmond heeft de koning verzocht hem per 1 januari volgend jaar ontslag te vernemen als waarnemend Rijksvertegenwoordiger. Ondanks dat zijn wettelijke aanstelling doorloopt tot het bereiken van zijn 70ste levensjaar, kiest hij ervoor om eerder te stoppen. Tot die tijd zegt hij zich onverminderd door te blijven inzetten voor de belangen van de burgers en overheden in Caribisch Nederland en het Rijk. En de staatssecretaris Erik van der Burgt heeft al laten weten dat hij het erg jammer vindt, maar de stap begrijpt. En hij dankt Jan Helmond voor zijn bewezen diensten en voor zijn inzet voor het Koninkrijk. En Erik van der Burgt is, zoals u weet, de staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties. Quality Services é time completo que sempre apresenta trabalhadores preparados, capacitar e motivar para ajudar a companhia na necessidade. Quality Services está encarregado mês com a parte de recruitment, onboarding, planificação de roster e avaliação de apresentação de cada trabalhador. Já assim, a companhia porque dá enfocar e vai criar experiência inovável para os gastos. Se você é profissional na área de hospitality que clapa mais crescimento, mais oportunidade, mais reconhecimento, o mensagem aqui está para você. Você merece mais que somente trabalho. Você merece carreira que cresce junto com você. For de housekeeping, te com liderazgo. Nós de Quality está conectado com empregado que realmente está valorar o talento e oportunidade aqui está real. Apoio sincero, futuro como por querer. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen met het bericht dat TUI Care Foundation investeert in 5 projecten op Curaçao. TUI is al jarenlang heel actief op Curaçao. En Curaçao is ook een hele favoriete vakantiebestemming voor heel veel Nederlanders. Jaarlijks kiezen duizenden reizigers voor een vakantie op dit mooie eiland. En TUI wil ook wat terug doen. En de komende 5 jaren steunt het 5 projecten die bijdragen aan een sterker, duurzamer en toekomstbestendig Curaçao. Onder meer het project Destination Zero Waste. Dat gaat over recycling op Curaçao. En zo zijn er meer activiteiten waarvan TUI zegt, die gaan we ondersteunen om op die manier Curaçao duurzamer te maken. Dus enerzijds komen er meer toeristen, maar die vinden ook duurzaamheid belangrijk. En daar wil TUI in investeren. Vernieuwde expo over verzet tegen slavernij. Gisteren, op zondag 23 augustus, is de International Day for the Remembrance of the Slave Trade and its Abolition gevierd. Tegelijkertijd op Aruba, Bonaire en Curaçao. Er is gelijktijdig de vernieuwde expositie Nos Camino Pasado y Presente Tatopa geopend. En met deze vernieuwde tentoonstelling brengt het herdenkingscomité Slavernijverleden de verhalen van mensen die zich op de 6 Caribische eilanden binnen het Koninkrijk hebben verzet tegen slavernij en onderdrukking nadrukkelijker voor het voetlicht. Op een later moment wordt de vernieuwde expositie ook geopend op Sint Maarten, Saba en Sint Eustatius. En dan gaan we nog naar het bericht over verschillende ernstige ongelukken die zich afgelopen weekend op Curaçao hebben voorgedaan.
Er is door de politie weer veel actie ondernomen, omdat mensen ook afgelopen weekend niet zich aan de regels houden. En dat leidde onder meer op een ongeluk op de Reginald Recordino-weg. Een bestuurder van een quad had de controle over zijn stuur verloren en botste hard tegen de achterkant van een voertuig dat langs de kant van de weg geparkeerd stond. De bestuurder van de quad moest naar het ziekenhuis worden gebracht. En er is bij de kruising van de Santa Rossaweg en de Mahaiweg een ongeluk geweest waarbij aanzienlijke materiële schade is veroorzaakt. De aankomst troffen de agenten BMW en een SUV aan die door het niet verlenen van voorrang hard met elkaar in botsing waren gekomen. Beide bestuurders raakten gewond en hadden medische hulp nodig. Dan heeft zich ook een inbraak in de Herenstraat voorgedaan. Afgelopen weekend moest de politie assisteren toen we een melding kregen van een inbraak bij een winkel aan de Herenstraat. Bij aankomst constateerden de agenten dat inbrokers de etalageruit van de winkel hadden vernield en alle goederen uit de etalage hadden meegenomen. Tot slot nog internationaal nieuws. We gaan naar Brazilië, want die maken zich op voor een spannende verkiezingsstrijd. Lula en Flávio Bolsonaro, die strijden tegen elkaar. En die hebben afgelopen weekend allebei in Rio een grote bijeenkomst gevierd. Het belooft een nek-aan-nek race te worden tussen de oude Lula en de jonge Bolsonaro. Want Flávio Bolsonaro is de zoon van voormalig president Bolsonaro. En Lula is natuurlijk al jarenlang, decennia lang, actief in de Braziliaanse politiek. En het zal vooral gaan over een strijd voor de vrouwelijke stem, zo lijkt het te worden. De verkiezingen zijn op 4 oktober. Het gaat om een strijd die hard wordt gespeeld, waarbij onder meer Bolsonaro over Lula zegt dat hij tijd is om met pensioen te gaan. En Lula laat weten dat de zoon van Bolsonaro niet veel beter is dan zijn vader, die, zoals u weet, gevangen zit voor het organiseren van een staatsgreep. Belooft veel spektakel, veel modder gooien, maar de mensen die zijn er klaar voor in Brazilië en we houden u daarvan op de hoogte. Net zoals we u op de hoogte houden van al het nieuws hier op Curaçao. En dat doen we morgen weer en ik hoop dat u er weer bij bent. Allerbeste, tot ziens. Dag.